De Jervan Weruk en gestold bloed hing in de lucht van de keizerlijke villa toon, Nero opdracht. Gaf de Jongeman te brengen. Het was het jaar 67 na Christus, en Rome erkende zijn keizer niet langer. In de schaduwen van de marmeren gangen weer klonken fluisteringen als spoken. Hij is zijn verstand verloren. Maar op dat moment, toen zijn ogen vielen op Sporus, in een febe van bijna vrolijke schoonheid, met koud blonde haren als reepkraan en een doorschijnende huid, die leek te kloeien in het licht van de fakkels, geloofde Nero iets te hebben gevonden, wat de coden hem hadden onthouden. Hij wist nog niet dat hij op het punt stond een van de meest verontrustende en fascinerende episodes van de klassieke oudheid te creëren. Een obsessie die een onschuldige jongeman zou veranderen in een levende schaduw van zijn eigen demonen. Sporus was slechts 15 jaar oud toen hij aan de keizer werd voorgesteld. Hij kwam uit een kriegsgezin van handelaren, die in Rome waren gevestigd, eenvoudige mensen die in de keizerlijke belangstelling een kans op sociale staking zagen die ze zich nooit hadden kunnen voorstellen. De jongeman bezat die androgene schoonheid die de Romeinen zo bewonderden, delicaat trekken, grote en expressieve blauwgrijze ogen, volle lippen die leken te zijn gebeeldhouwd door een goddelijke kunstenaar. Zijn stem was nog niet volledig veranderd en behield een melodieuze klank, die deed denken aan het gezang van vogels bij zonsopgang. Toen hij voor het eerst door de keizerlijke tuinen liep, gekleed in een eenvoudige witte tuniek, leek hij meer op een jonge god die van de Olympus was afgedaald, dan op een gewone sterveling. Nero, 29 jaar oud, droeg reeds de last van een aftakelend rijk en een ziel gebroken door excessen op zijn schouders. Zijn gezicht, ooit beschouwd als mooi, begon de tekenen van een losbandig leven te vertonen, door wijngezwollen ogen, wangen die hun jeugdige definitie verloren, een kin die elke maand zwaarder werd. Zijn zorgvuldig in krulletjes gekamde haren konden de vroegtijdige kaalheid, die als een teken van de meedogenloze tijd voortschreed, niet langer verbergen. Maar toen hij naar Sporus keek, ontstak er iets in zijn binnenste, een vlam die hij voor altijd uitgedoofd had gewaand. De obsessie begon subtiel, bijna onmerkbaar. Nero liet de jongeman onderrichten in de vrije kunsten, leren leer spelen, gedichten uit het hoofd leren. Opdat hij mee bij optredens kan vergezellen, zei hij tegen de hovelingen, maar zijn ogen schitterden met een intensiteit die diepere motieven verraadden. Tijdens banketten werd Sporus altijd aan zijn rechterkant geplaatst, op een kleinere divan, gekleed in steeds meer uitgewerkte gewaden, waarvan de kleuren steeds levendiger werden, purper, goud, saffier. De jongeman, aanvankelijk ongemakkelijk bij zoveel aandacht, raakte geleidelijk gewend aan de luxe van het hof. Zijn handen, voorheen door werk gehard, werden zacht als zede. Zijn voeten die alleen eenvoudige sandalen kenden, droegen nu schoenen geborduurd met gouden draden. De geruchten begonnen op de Romeinse markten nog voordat ze het paleis bereikten. De keizer heeft een nieuwe favoriet, fluisterden de vrouwen, terwijl ze brood kochten. Ze zeggen dat hij mooier is dan een hoden, voegden de soldaten in de tavernes eraan toe, met een mix van bewondering en ongemak. In de openbare baden, waar de tongen zich met de stoom losmaakten, draaiden de gesprekken steeds om hetzelfde thema. Wat voor een man is dit die Rome bestuurt? De woorden droegen een subtiel gif, en wantrouwen, dat als onkruid in de harten van de burgers groeide. Binnen het paleis versnelde de transformatie van Sporus zich dag na dag. Nero had de beste cosmetica uit het oosten laten halen. Kool voor de ogen, roes voor de wangen, geurende oliën, die zijn hout een bovennatuurlijke glans gaven. De jongeman bracht uren door, terwijl hij werd klaargemaakt door gespecialiseerde slaven, die zijn lippen schilderden, met uit India geïmporteerd, karmijn en zijn haren in uitgewerkte kapsels staken, verweven met parels en edelstenen. Zijn kleding werd steeds vrouwelijker, lange gewaden, die bij het lopen golfden doorschijnende sluiers, die zijn gezicht omlijsten, juwelen die bij elke beweging zachtjes tinkelden. De eerste keer dat Sporus in het openbaar volledig als vrouw gekleed verscheen, was tijdens de spelen in het Circus Maximus. Nero had een speciale loge laten bouwen,
hoog en bedekt met gordijnen van gouden zijde, waar hij en zijn echtgenoot de races konden bijwonen, zonder te worden lastiggevallen door de menigte. Toen de gordijnen open hingen en Sporus verscheen, verspreidde een ziekelijke stilte zich, als een plaag over de tribunes. Hij droeg een rode stola geborduurd met zilverdraad, zijn haar was opgestoken in uitgewerkte vlechten in de stijl van Romeinse matrones, zijn gezicht gesminkt met de vaardigheid van een ervaren courtisane. Hij leek op een hoden van de schoonheid, maar er was iets diep verontrustends aan dat beeld, alsof de natuur was gedwongen tot een configuratie tegen haar eigen wetten. Nero aanschouwde zijn schepping met ogen die schitterden van ziekelijke voldoening. Aan zijn zijde hield Sporus een waardige houding aan, maar degenen die gezichtsuitdrukkingen konden lezen, konden de spanning in zijn samengeknepen lippen en de bijna onmerkbare stijfheid in zijn schouders waarnemen. Tijdens de races fluisterde de keizer hem in zijn oor, zijn handen rusten bezitterig op die van de jongeman, gebaren die door duizenden ogen werden waargenomen, en op dezelfde avond in duizenden huizen werden besproken. Zagen jullie hoe hij hem behandelt, alsof hij echt zijn vrouw is? Vroegen de patriciërs zich af in hun triclinia, tussen slokken falerne wijn, die het ongemak dat ze voelden niet langer konden verdrinken. Maar de transformatie was nog niet voltooid. Nero, verteerd door een obsessie die als een tumor in zijn geest groeide, besloot dat Sporus niet alleen op een vrouw moest lijken, maar ook werkelijk en moest worden. De hofartsen werden in het geheim opgeroepen, mannen die in de scholen van Alexandrië hadden gestudeerd en de duisterste geheimen van de klassieke geneeskunde kenden. In onderaardse kamers van het paleis, alleen verlicht door flikkerende fakkels, voerden ze een procedure uit, die eeuwenlang door de gangen van de macht zou worden gefluisterd. De rituele castratie van Sporus, de jongeman schreeuwde tot zijn stem brak in die verschrikkelijke nacht. Zijn tranen vermengden zich met het koude zweet dat zijn lichaam bedekte terwijl de messen hun vreselijke werk deden. Nero bleef de hele procedure in de kamer, houdend de hand van Sporus vast, fluisterend woorden van troost die in de oren van de artsen klonken als godslasteringen. Nu zul je echt van mij zijn, herhaalde hij als een mantra, terwijl het bloed van de jongeman de witte linnen lakens bevlekte. De slaven die de scène aanschouwden, zwerden later dat ze tranen in de ogen van de keizer zagen, niet uit medelijden, maar uit een vreselijke voldoening, alsof hij eindelijk de werkelijkheid had kunnen vormen naar zijn duisterste verlangens. Het herstel was lang en pijnlijk. Wekenlang bleef Sporus op zijn kamer, verzorgd door artsen en slaven die onder de doodstraf zwijgplicht hadden gezworen. Zijn stem van natuur al hoog werd nog vrouwelijker. Zijn trekken beroofd van de invloed van mannelijke hormonen, bleven eeuwig jong en teder. Toen hij eindelijk weer in het openbaar verscheen, was de transformatie voltooid. Sporus was de vrouw geworden, die Nero altijd had gewild. Als je deze geschiedenis volgt en hetzelfde rillen voelt, als ik voelde tijdens mijn onderzoek, abonneer je dan op het kanaal en activeer het belletje voor meldingen. Verhalen zoals deze die de meest duistere en fascinerende aspecten van de mensheid onthullen, zijn precies het soort content dat je hier zult vinden. Elk verhaal is zorgvuldig onderzocht en verteld met de intensiteit die deze historische momenten verdienen. Je abonnement helpt me om deze ongelooflijke verhalen, die vaak door traditionele boeken worden vergeten, te blijven brengen. Het huwelijk vond plaats in 687 in Tas, in een ceremonie die zelfs de meest ervaren hovelingen in keizerlijke schandalen choqueert. Nero kleedde zich als een traditionele bruidegom, in een toga met paarse bies en een krans van gouden laurier. Sporus verscheen als een perfecte bruid, en doorschijnend zijden sluier bedekte zijn zorgvuldig gestylde haar, en witte jurk, die als water om zijn slanke lichaam stroomde, juwelen die het licht van de fakkels vingen, en dansende reflecties op de marmeren muren creëerden. De ceremonie werd volgens alle traditionele rituelen uitgevoerd, de geloften werden uitgesproken, de ringen werden uitgewisseld, het heilige vuur werd ontstoken op het altaar van Vesta, de gasten keken toe in ijzige stilte.
Veel oudere senatoren, mannen die tientallen jaren voor Rome hadden gediend, hielden zorgvuldig neutrale gezichten, maar hun ogen verraden de gruwel die ze voelden. De dames van de hogere kringen, gewend aan de excessen van het hof, wisselden veelzeggende blikken uit achter hun vervochten. De jonge patriciërs, opgevoed om mannelijke kracht en deugd te bewonderen, beschouwden de scène met een mengeling van ziekelijke fascinatie en diepe afkeer. Iedereen wist dat ze getuigen waren van niet alleen een bizar huwelijk, maar het symbool van de uiteindelijke ondergang van een rijk, dat ooit de schrik en bewondering van de bekende wereld was geweest. Nero kuste zijn vrouw, na de geloften met een tederheid, die grotesk contrasteerde met het geweld dat nodig was geweest om die illusie te creëren. Sporus, nu officieel Augusta genoemd door de keizer, beantwoordde de kus met een vaardigheid die hij door maandenlange training had geleerd. Zijn lippen, geschilderd met bloedrood karmijn, kromden zich in een glimlach die op afstand echt leek, maar die degenen die dichterbij waren konden zien, een zorgvuldig geconstrueerd masker was. Achter die glimlach was er iets voor altijd gebroken, een onschuld die geen enkele hoeveelheid hout of macht kon herstellen. De huwelijksreis werd doorgebracht in een villa aan zee, ver weg van de nieuwsgierige blikken van Rome. Nero had de vertrekken laten versieren met Perzische tapijten, zijden kussens en gordijnen, die het mediterrane zonlicht filterden in een gouden dromerige tint. Sporus bracht zijn dagen door liggend op divans, gekleed in doorschijnende tuniken, die zijn kunstmatige schoonheid benadrukten, gevoed met exotisch fruit en zeldzame wijnen, door de handen van zijn echtgenoot. Nero behandelde hem met een bijna religieuze verering, fluisterend gedichten die hij ter eer van hem componeerde, hem overdekkend met kussen die sporen van zijn geschilderde lippen achterlieten op de bleke nek van de jongeman. Maar zelfs in dat kunstmatige paradijs begonnen de scheren te verschijnen. Sporus ontwikkelde momenten van diepe melancholie, wanneer hij urenlang met een lege uitdrukking naar de zee keek, alsof hij iets zocht dat hij voor altijd in de eindeloze golven had verloren. Zijn handen, nu altijd versierd met zware ringen, trilden lichtjes wanneer hij dacht dat niemand keek. 'S Nachts, wanneer Nero zwaar sliep, na overmatige feesten, bleef Sporus wakker, de sterren beschouwend door de open ramen. Stille tranen, die langs zijn geschilderde wangen rolden als kleine riviertjes van pijn die het cosmetica wegspoelden, om de bleke hout eronder te onthullen. Terug in Rome vestigde het leven van het keizerlijke paar een nieuwe normaliteit, die de bevolking verschrikte en fascineerde. Sporus vergezelde Nero bij alle publieke optredens, altijd gekleed in de meest verfijnde damesmode van die tijd. Zijn tuniken waren kunstwerken van zijde en brokaat, geborduurd met gouden daden, die mythische verhalen in hun ontwerpen vertelden. Zijn haar werd gestyled door specialisten uit Ekte, die zo gedetailleerde kapsels creëerden, dat ze leken op levende sculpturen. Zijn juwelen waren legendarisch, parelkettingen ter grootte van druiven, oorbellen met smaragden groter dan munten, armbanden die bij elke beweging zachtjes rinkelden als bellen. Tijdens de keizerlijke banketten nam Sporus de plaats in die traditioneel voor de keizerin was gereserveerd. Liggend op de divan naast Nero werd hij bediend door dezelfde slaven die de meest vooraanstaande dames van Rome bedienden. Hij at met delicate bewegingen, zijn bewegingen, gestudeerd en vrouwelijk, converserend met de gasten in een zachte stem die was getraind om als muziek te klinken. Maar degen die hem aandachtig observeerden, konden merken hoe zijn ogen nooit volledig ergens op werden gericht, alsof hij altijd lichtjes afwezig was, verdwaald in gedachten die niemand durfde te bedenken. Nero toonde zijn creatie met een ziekelijke trots ten toon. Hij presenteerde Sporus en buitenlands ambassadeurs als zijn wettige echtgenoten, waardoor ervaren diplomaten hun kalmte moesten bewaren, terwijl ze deze figuur begroeten, die alle bekende conventies tartte.
Tijdens de toneelvoorstellingen, waar hij zo van hield, betrad Nero het podium, terwijl Sporus op een speciale tribune zat, gekleed als een godin. De voorstelling van haar echtgenoot, gadig, sloeg met een uitdrukking die een mengeling was van geforceerde aanbidding en nauwelijks verhulde wanhoop. De geschriften uit die tijd, bewaard gebleven in brieven en dagboeken van tijdgenoten, onthullen de psychologische impact die deze situatie had op het hof en de bevolking. Tacitus, de grote historicus, schreef met zijn bijtende pen over de gruwel die niet alleen het paleis, maar de hele Romeins traditie onteerde. Suetonius, altijd attent op de meest schandalige details, noteerde geruchten dat Nero speciale vertrekken voor Sporus had laten bouwen, volledig ingericht als vrouwenkamers, met gepolijste bronzen spiegels, cosmetica in alabaster vlaggens en genoeg kleding om alle vrouwen van een kleine stad te kleden. Plinius de Jongere, in een van zijn meest verontrustende brieven, beschreef een toevallige ontmoeting met het keizerlijke paar in de paleistuin. Ik zag de keizer hand in hand lopen met dat wezen dat ooit een jongeman was. Nero sprak tot hem met de tederheid die een man zou wijden aan zijn meest geliefde vrouw, terwijl zij antwoordde met een stem die klonk als de verre echo van iets dat ooit mannelijk was. Het tafereel was tegelijk mooi en gruwelijk, als het aanschouwen van een meesterwerk geschilderd met bloed. Maar de perfecte illusie die Nero had geschapen, begon te wankelen samen met zijn eigen macht. De provinciale opstanden vermenigvuldigden zich als branden in een droge zomer. De Senaat, al lang vervreemd door zijn excessen, smeedde openlijk zijn afzetting. Het volk van Rome, dat hem ooit had aanbeden, spuugde nu op de grond wanneer zijn naam werd genoemd. En te midden van dit alles bleef Sporus een levend symbool van de keizerlijke decadentie, een meesterwerk van obsessie dat een ondraaglijke last was geworden voor zijn eigen schepper. De veranderingen in Nero werden steeds duidelijker tijdens de laatste maanden van zijn regering. De man die ooit als knap werd beschouwd, vertoonde nu een uiterlijk dat zelfs zijn meest loyale slaven angst inboezemde. Zijn haar, ooit zijn trots, was dun en levenloos geworden, bedekt met steeds meer gedetailleerde pruiken die de kaalheid niet konden verbergen, die als een plaag oprukte. Zijn huid, altijd verzorgd met Oosterse oliën en zalven, was bleek en slap geworden, getekend door vlekken die leken te ontspruiten als giftige bloemen. Zijn ogen, voorheen stralend van intelligente sluwheid, dwaalden nu zonder focus, glazig van de constante wijn en de toenemende angst voor een gereedheid die hij niet langer kon beheersen. Sporus observeerde deze achteruitgang met een complexe mix van gevoelens die hij zelf niet volledig kon begrijpen. Er waren momenten waarop hij iets voelde dat medelijden kon worden genoemd met de man die zijn leven had verwoest om een fantasie te creëren. Op andere momenten borrelde een stille woede in zijn borst, zo intens dat hij het moest verbergen achter gecalculeerde glimlachen en mechanische strelingen. En er waren ook momenten van pure angst, wanneer hij besefte dat zijn bestaan volledig was verbonden met de geestelijke gezondheid van een man die deze duidelijk dag na dag verloor. De laatste keizerlijke banketten werden groteske spektakels van terminale decadentie. Nero, die open vanaf de ochtend dronk, waggelde tussen de gasten, omhelsde Sporus met een bezitterigheid die grensde aan wanhoop. Kijk naar mijn perfecte vrouw, schreeuwde hij tegen de verlegen senatoren, hen dwingend om zijn echtgenote te begroeten en te prijzen. Sporus, gekleed in steeds extravagantere gewaden, in een wanhopige poging van Nero om de illusie in stand te houden, glimlachte en sprak zoals hem was geleerd, maar zijn vingers trilden onmerkbaar toen hij de wijnglas pakte en degenen die hem goed kenden,
konden merken hoe zijn ademhaling onregelmatig werd tijdens momenten van grote spanning. Het nieuws van de opstand van Halba bereikte het paleis op een lenteochtend, gebracht door boodschappers die het jubel in hun stem nauwelijks konden verbergen. Nero ontving het nieuws in zijn privévertrekken, nog steeds gekleed in de kleren van de vorige avond, zijn gezicht gezwollen door overmatige wijn en slaapgebrek. Sporus was aan zijn zijde, zijn haar kammend met een houten kam, een mechanische beweging die een troostrijk ritueel voor beiden was geworden. Toen ze de woorden van de boodschapper hoorden, die de legioenen hebben Halba tot keizer uitgeroepen in Hispania, gleed de kam uit Sporus' handen en viel op de marmeren vloer met een metaalachtig geluid dat door de kamer weergalmde als een voorbode van de dood. Vanaf dat moment versnelde de achteruitgang razendsnel. Nero wisselde af tussen episodes van moorddadige woede en paniekaanvallen die hem urenlang kropel achterlieten. Hij schreeuwde tegenstrijdige bevelen naar generaals die hem niet langer gehoorzaamden, plande uitgewerkte vluchten naar Egypte die nooit werden gerealiseerd, componeerde gedichten over zijn eigen dood met een verontrustende helderheid die contrasteerde met zijn toenemende waanzin. Sporus was zijn emotionele anker geworden, die enige constante aanwezigheid in een wereld die om hen heen instortte. De jongeman, nu 18 jaar oud maar lijken te hebben geleden door decennia aan traumatische ervaringen, verzorgde Nero met een toewijding die gewoonte, angst en misschien iets dat leek op liefde vermengde, niet voor de man, maar voor het gewonde kind dat hij achter het monster kon zien. Gedurende de laatste weken, toen het duidelijk was dat het einde snel naderde, brachten Nero en Sporus lange periodes in stilte door, zittend in de paleistuinen die ooit het decor waren geweest van legendarische feesten. De keizer, gekleed in eenvoudige gewaden die contrasteerden met de uitgewerkte kleding van weleer, hield de hand van zijn echtgenote vast met een kracht die sporen naliet op de delicate vingers. Sporus, nog steeds gekleed in zijn vrouwenkleding, maar zonder de overdreven versiering van de gloriedagen, zong oude melodieën die hij in zijn jeugd had geleerd, voordat zijn leven onherroepelijk werd veranderd door de keizerlijke grillen. Het einde van Nero en Sporus. Het was tijdens een van die sombere middagen dat Nero de woorden uitsprak die lessen treed legendaris zouden worden. Wat een kunstenaar had met mij verloor. Sporus was in de buurt bloemen aan het schikken in een vas toen hij de zin hoorde en iets in hem brak definitief. Voor het eerst in jaren huilde hij openlijk, tranen die de cosmetica van zijn gezicht spoelden en voor enkele ogenblikken de jonge Griek onthulden die nog steeds onder al die lagen van geforceerde transformatie leefde. Nero, die tranen zag, omarmde hem met een wanhopige tederheid, fluisterend om vergeving te laat om iets goed te maken. De vlucht uit het paleis vond plaats op een maanloze nacht, toen de laatste loyale bewakers hun posten eindelijk verlieten. Nero, Sporus en een handvol trouwe slaven renden door de straten van Rome als spoken van een dood imperium. De keizer had zijn keizerlijke gewaden verruild voor een donkere, gewone tuniek, maar zelfs dan was hij herkenbaar voor elke Romein die hem zag. Sporus, nog steeds gekleed als vrouw, maar in eenvoudigere kleding, hield zijn hoofd laag, zijn blonde haar bedekt door een sluier die zijn verontrustende schoonheid niet volledig kon verbergen. Ze vonden hun toevlucht in de villa van Famo, een vrijgelatene die nog steeds enige loyaliteit aan de gevallen keizer behield. Het landgoed,
gelegen in de buitenwijken van Rome, was bescheiden vergeleken met de keizerlijke paleizen, maar bood de privacy die nodig was voor Nero's laatste dagen. Gedurende die laatste uren bereikte de relatie tussen de keizer en Sporus een emotionele intensiteit die alle bekende categorieën oversteeg. Het was geen liefde in de conventionele zin, nog alleen obsessie of bezitterigheid. Het was iets complexer en verontrustender, de vereniging van twee zielen die onherstelbaar waren. Veranderd door een ervaring die geen enkel mens zou moeten hebben meegemaakt. Sporus verzorgde Nero tijdens zijn laatste uren met een toewijding die zelfs de aanwezige slaven imponeerde. Toen de gevallen keizer van angst beefde bij het horen van het geluid van de hoven van de naderende Praetoriaanse garde, was het de delicate hand van zijn vrouw die zijn koude zweet afdroogde. Toen Nero verschillende vormen van zelfmoord overwoog, niet in staat om te beslissen welke de meest waardige zou zijn, waren het de gesminkte lippen van Sporus die hem bemoedigende woorden in zijn oor fluisterden. De ironie was verschrikkelijk en ontroerend. De jongeman, wiens leven was verwoest door keizerlijk grillen, was de laatste troost geworden van de man die verantwoordelijk was voor zijn transformatie. Het einde kwam bij zonsopgang op 9 juni, als de door de Senaat gezonden soldaten omsingelden de villa. Hun geschreeuw weerklonk over de velden als stemmen van harpies die de komst van de dood aankondigden. Nero, eindelijk geconfronteerd met de onvermijdelijkheid van zijn lot, hield een dolk tegen zijn eigen borst, maar zijn handen trilden zo erg dat hij de daad niet kon voltooien. Het was Sporus die in een laatste daad van mededogen of wanhoop de hand van de keizer leidde en hem hielp de moed te vinden voor de fatale slag. Het bloed van Nero bevlekte de witte jurk van zijn vrouw, een rood patroon creërend, dat leek op macabere bloemen die bloeden op de zuivere zijde. Toen de Praetorianen uiteindelijk de deur intreden, troffen ze een scène aan die geen van hen ooit zou vergeten. Nero lag dood in de armen van Sporus, die zachtjes een kriegsslaapliedje zong. Zijn tranen vermengden zich met het bloed dat hen beiden bedekte. De jongeman probeerde niet te vluchten of zich te verbergen. Hij bleef daar, het levenloze lichaam omarmend van de man die zijn kwelling en zijn enige familie was geweest, totdat de soldaten hem er met een geweld weghaalden dat contrasteerde met de tederheid van de scène die ze hadden onderbroken. Het lot van Sporus na de dood van Nero werd een van de meest tragische verhalen van de keizerlijke overgang. Oho, die slechts 3 maanden regeerde, was gefascineerd door de weduwe van zijn voorganger en probeerde haar zijn eigen echtgenote te maken, aangetrokken door dezelfde kunstmatige schoonheid die Nero had gefascineerd. Sporus, nu 19 jaar oud, maar met de fragiliteit van iemand veel ouder, onderwierp zich aan deze nieuwe vernedering met de berusting van iemand die alle hoop had verloren om zijn oorspronkelijke identiteit terug te winnen. Toen de archeologen van de neven Yves de ruïnes van de villa van Vrouw herontdekten, vonden ze in de tuin een klein gouden medaillon begraven met de afbeelding van een jongeman van androgene schoonheid. Sommige experts geloofden dat het een portret van Sporus was, besteld door Nero tijdens de gouden dagen van zijn obsessie. Het gezicht op het medaillon was van een verontrustende schoonheid, delicaat trekken die zowel
bij een jongeman als bij een jonkvrouw konden horen, ogen die een vroegrijpe wijsheid lijken te dragen, lippen gebogen in een glimlach die onschuld en diepe melancholie vermengde. Dit kleine voorwerp, niet groter dan een munt, werd een symbool van de hele complexiteit van het verhaal van Sporus. Het ving de ambiguïteit die zijn bestaan had gedefinieerd perfect. Het was onmogelijk te zeggen of het afgebeelde gezicht natuurlijk, vrouwelijk of kunstmatig getransformeerd was, of de uitdrukking tevredenheid of gedwongen berusting uitdrukte, of de schoonheid echt of geconstrueerd was door lijden. Net als Sporus zelf tartte het medaillon simpele interpretaties en dwong het tegen die het aanschouwden om hun eigen begrip van identiteit en transformatie te confronteren. De romantische dichters van de 18e eeuw herontdekten het verhaal van Sporus en maakten het tot het thema van hun meest duistere werken. Lord Byron schreef verzinnen die de essentiële tragedie van zijn bestaan vastlegden. Hij werd geschapen om perfect te zijn, maar perfectie bleek een vredere gevangenis dan welke kerker dan ook. De kunstenaars van die tijd creëerden schilderijen die de meest dramatische momenten van zijn leven verbeelden. Die eerste ontmoeting met Nero, de groteske huwelijksceremonie, de laatste momenten in de villa van Vrouwen. Elke voorstelling probeerde iets te vangen van de onmogelijke schoonheid die tegelijkertijd zijn glorie en zijn vloek was geweest. Maar misschien kwam de diepste interpretatie van het verhaal van Sporus niet van de kunstenaars of schrijvers, maar van de gemarginaliseerden in de samenleving die erin een weerspiegeling zagen van hun eigen strijd met identiteit en acceptatie. Door de eeuwen heen vonden diegenen die zich gevangen voelden tussen rigide sociale categorieën in de figuur van Sporus iets dat resoneerde met hun eigen ervaringen van gedwongen transformatie en de zoektocht naar authenticiteit in werelden die geen ruimte boden voor hun bestaan. Het verhaal van Sporus werd dus veel meer dan een historisch verslag over de excessen van een Romeinse keizer. Het evolueerde naar een universele meditatie over de diepste thema's van de menselijke conditie, het verlangen om geliefd te zijn versus de behoefte om authentiek te zijn, de macht van schoonheid versus haar essentiële kwetsbaarheid, het vermogen tot transformatie versus de prijs die het van onze ziel eist. Sporus had al deze tegenstrijdigheden in zijn eigen vlees beleefd en betaalde met zijn leven voor de onmogelijke oplossing van dilemma's die de mensheid blijven kwellen. In zijn laatste uren, terwijl hij de tuin overzag waar hij zou sterven, begreep Sporus misschien dat zijn bestaan de specifieke omstandigheden van zijn schepping had overstegen. Hij was een symbool geworden voor allen die tegen hun wil worden veranderd, voor allen die moeten kiezen tussen overleven en authenticiteit, voor allen die ontdekken dat schoonheid zowel een zegen als een vloek kan zijn. Zijn dood was niet alleen het einde van een individueel leven, maar de conclusie van een parabel over de grenzen van menselijke manipulatie en de uiteindelijke prijs van absolute obsessie. Zo blijft het verhaal van de tere jongeman die de vrouw van keizer Nero werd bij ons niet als een historische curiositeit, maar als een duistere spiegel waarin we onze eigen capaciteit
voor transformatie, obsessie en uiteindelijk verlossing door bewuste keuze van ons eigen lot kunnen aanschouwen. Sporus was geschapen om aan de wil van een ander te voldoen, maar stierf door voor de eerste en laatste keer zijn eigen wil te bevestigen. In die laatste daad herwon hij iets van de menselijkheid die hij voor altijd verloren dacht te hebben, wat bewijst dat zelfs in de meest onmogelijke omstandigheden de menselijke ziel in onverwoestbare vonk van waardigheid behoudt, die geen aardse macht werkelijk kan vernietigen.